Kersfeest 2003 en hier is allemaal bij elkaar. Oké, zo, die ga jij eens weer. Alrighty, we start with no name, Marijke. Hij is er nog niet. Daar. Broek. Dank je. Je hebt er weer dat komt. Lekker? Lekker, lekker. Nice broek weer. Lekker ja. Koos. Wat is zijn het dan? Er is ja een basie. Ja, wat is dit? Dat is ja een basie aan. Nee, die hebben helemaal niet. Maar hoorie, hoekom flikker hier die lig hier? Mandy, kom. Kom. Mandy. Ja, kom, Kersvader is een beetje traag hoor. Mandy. Kom. Kom. Nee, maar Mandy wat... Hoe wat die lucht gekregen? Dat is zo boos. Albert, weet je wat ik zie? Trek ik jou dus zien, Mike? Oké, Nee, jongen, ik doe het fout. Cool. Wait, Willem, als een medium te groot is, zou ik dit dus nog wel doen. Hé, Marijk, dank je man. Hé, je wou het lekker. Yes, lijkt me wat fit. Nice, baie dank je. Jij hebt die al goed gewacht. Precies hetzelfde. Ja. Ja, het is in plaats van wachten, zit er in die naam om met de lijzen. Dank je zeker, maar dat is niet goed. Dank jullie hoor. Ik ben al de morgen in de studio. Ja, vooral nice dat ik als ik weer kom. Nee, maar dat is nou klaar. Ja. Dat is baie. Hierdie is nou zeker die kunstkrop. Dit is ook niet al waard op hem. Alweer, maar jullie hebben straten me. Ja, en dan. Wat is het voor je smaak daar? Lekker. Lekker hoor. Dit nou hier, die kleine. Is het wat de Estée Lauder product? Nee, dit is Terry Magler. Is het nou jouw favorite? Dit is nou mijn favorite, dat ik al van mijn trick af al is. Cool. Yes, ja, Bert, maar daar is een moesenpercent. Hier, ik ben niet wel wel bij, dat is er weer, dat ik weet. Kijk niet één keer mooi van mij, alsjeblieft. Bloedrooi. Maar dit is mijn weer. Laat ik zien, Mario. David, goed mij. Ze gaan met een charcoal face, jongen. Toch. Ik kan niet kijken meer. Ik neem lang al niet meer af, lieve. Ik geloof dat niet. Dat buiten me gedaan toen hij gedenkt dat Ricky woont. Toen zei ik van mijn gewoon niet. Zij kan proberen haarzelf in een hond. Zodat hij niet kan krijgen dat ze niet afstoppen was en al weg afgewezen. Myself is no big thing to me anymore. Because I have to feed myself every day. I don't think I'd ever do it again. Alright, Leslie, you ready? Yeah. Destiny awaits. Yeah. I'm counting how long she takes. Dan heb ik dus een barber gewoon de plaats in de rakje. Felix is een nursie. Een neus. Van je van Albert, nurse. Wordt het eigenlijk niet beter? Ik ga dat je ze eerder toe. Ja, dit is mijn idee. Dit is een priest op een goeie. En ook geen klok. Blij hoor. Blijf. Jij in Jan kan morgen nou wat weer al bij Moskou. Ik moet meer gedaan. Waarom zie ik hier niet voor? Racing hard. Yep.